Goedemorgen gemeente, welkom in deze oudejaarsdienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via livestream. De bloemen. De bloemen gaan als groet van de gemeente naar Orne Anema, Badenborn 5. Hij mocht deze week weer thuiskomen uit het ziekenhuis. Onze voorganger is dominee Marco Roepers. Lector is Renny Niesink. En onze organist is Tineke Greidanus. De collectes. De eerste collecte is bestemd voor de diaconie en de tweede is bestemd voor de kerk. Na de dienst is het koffie drinken en daar bent u ook van harte welkom. Onze intochtslied is Psalm 90, vers 1, 6, 7 en 8. We zingen dit indien mogelijk staande. Dan wensen we u een gezegende dienst.
Laten we ons in stilte voorbereiden op de ontmoeting met God, onze Heer. Aan het begin van deze dienst spreken we uit dat onze hulp is in de naam van de Heer die hemel en aarde gemaakt heeft. Die trouw houdt tot een eeuwigheid en niet laat varen het werk van zijn handen. En in zijn naam groet ik u allen. Genade, barmhartigheid en vrede zij u van God de Vader en van Christus Jezus onze Heer. Amen. Laten we bidden. Hemelse Vader, hier zijn wij. Wij willen u ontmoeten op de laatste dag van het jaar. Een jaar waarin heel veel gebeurd is. Een jaar waarin we ook heel veel gedaan hebben. Maar was het allemaal wel zo als u het zou willen? Leven we wel echt zo dat daaruit spreekt dat u onze God bent? En daarom vragen we u, vergeef ons. Neem weg alles wat verkeerd was. En open uw genade voor ons. Uw genade, waardoor wij voor u kunnen verschijnen. Uw liefde, waardoor wij weer op kunnen leven. Uw barmhartigheid, waardoor wij getroost worden. Goede God, wees genadig over ons. En laat ons toe voor uw aangezicht. Dat vragen wij u in Jezus' naam. Amen. Laten we God aanroepen vanuit de nood van de wereld. We zingen Kyrie eleison. Laten we Gods naam prijzen, want zijn barmhartigheid kent geen einde. We zingen als Gloria, eer aan God in deze dagen, eer on God in deze dagen.
Laten we bidden. Hemelse Vader, wij vragen u om uw geest in ons hart. Want hoe zouden wij u anders kunnen ontmoeten? Hoe zouden wij u anders kunnen leren kennen als uw geest niet in ons hart is? Goede God, zend uw geest op deze laatste dag van het jaar, opdat wij weten mogen dat u meegaat, ook het nieuwe jaar in. Zend uw geest in ons hart, opdat wij gaan geloven, opdat u het licht van het geloof in ons hart aansteekt. En wij weten dat wij bij u voor altijd geborgen zijn. Dat vragen wij u in Jezus' naam. Amen. De eerste schriftlezing is Johannes 1, de versen 10 tot en met 18. Hoor dan nu het woord van Johannes uit het nieuwe evangelie, de versen 10 tot 18. Het woord was in de wereld. De wereld is door hem ontstaan en toch kende de wereld hem niet. Hij kwam naar wat van hem was, maar wie van hem waren, hebben hem niet ontvangen. Wie hem wel ontvingen en in zijn naam geloven, heeft hij het voorrecht gegeven om kinderen van God te worden. Ze zijn niet op natuurlijke wijze geboren, niet uit lichamelijk verlangen of uit de wil van een man, maar uit God. Het woord is mens geworden en heeft in ons midden gewoond, vol van genade en waarheid. En wij hebben zijn grootheid gezien. De grootheid van de enige Zoon van de Vader. Van hem getuigde Johannes toen hij uitriep: Hij is het over wie ik zei, die na mij komt is meer dan ik, want hij was er voor mij. Uit zijn overvloed hebben we allen opnieuw genade ontvangen. De wet is door Mozes gegeven. Genade en waarheid zijn met Jezus Christus gekomen. Niemand heeft ooit God gezien, maar de enige Zoon, die zelf God is, die aan het hart van de Vader rust, heeft hem doen kennen. We zingen lied 517, versen 1, 2 en 3.
Lees ik u uit Lucas 2, vers 21. Toen er 8 dagen verstreken waren en hij besneden zou worden, kreeg hij de naam Jezus, die de engel had genoemd, nog voordat hij in de schoot van zijn moeder was ontvangen. Zingen we met elkaar lied 489, vers 1 en 2. Na de verkondiging zingen we gezang 512. Gemeente van onze Heer Jezus Christus. Op de laatste dag van dit jaar lazen we in de Bijbel hoe het kind van kerst zijn naam kreeg.
Jezus. En die naam is het hart geworden van de verkondiging van het evangelie. Heel het evangelie draait om deze naam. Jezus. Het geloof in deze naam verbindt ons met het kind van kerst. De engel had de herders niet zijn naam genoemd, maar had gesproken over jullie redder. De Messias, de Heer. Of zoals het woord Messias in het Grieks klinkt. Weten jullie dat? Grieks voor Messias. Christus. Christus. Christus de Heer. Jezus is de naam van onze Messias. Dat zegt vers 21. Direct na het kerstevangelie. Jezus is onze redder. Dat zegt de naam Jezus ook. De Heer redt. Die naam zelf is onze redding door God. Zonder die naam zijn we niets. Hoe kunnen we zonder Jezus bestaan? Jezus, dat is de naam waarmee we grootgebracht zijn. Al vanaf onze vroegste jeugd horen we verhalen over hem. Prachtige verhalen over hoe Jezus meer dan 5000 mensen meer dan voldoende te eten gaf. Met 5 broden en 2 vissen in de heuvels bij het meer van Galilea. Over hoe hij mensen genas, hoe hij ze blij maakte. Prachtige verhalen. Prachtige verhalen over zijn liefde voor de mensen om hem heen. En zo werd de liefde voor die naam in ons hart gezaad. De liefde voor deze naam hebben we meegekregen van onze ouders en zij weer van hun ouders. Deze naam verbindt ons met het voorgeslacht. Zij hebben deze naam de eeuwen doorgedragen tot het ons bereikte. Jezus is ook de naam die ons verbindt met het Oude Testament. Het Oude Testament, dat is voor een groot deel het verhaal van de geschiedenis van het volk Israël. Jezus wordt in onze verzen besneden als een zoon van dat volk. Maar ik geloof dat Jezus niet zomaar een zoon van dat volk is. Hij is de zoon. Zoals de engel die de naam Jezus voor het eerst noemde tegenover Maria al zei. Hij is de redder. Hij is de lang verwachte Messias. In hem worden de profetieën vervuld en krijgen ze een nieuwe lading. Jezus geeft het Oude Testament een nieuwe betekenis. Hij is de centrale persoon die Oude en Nieuwe Testament met elkaar verbindt. Het geloof in zijn naam verbindt mij ook met deze geschiedenis van het Oude Testament. Zonder Jezus heb ik geen toegang daartoe. Door Jezus gaat het Oude Testament ook over mij. Mag ik deel uitmaken van het uitverkoren volk. Jezus is de naam van de Heer van het Koninkrijk van God. De engel zei tegen Maria dat de zoon die zij in zich zou dragen de troon van David zou beërven. En dat aan zijn koningschap geen einde zou komen. En die toekomst, dat is mijn toekomst. Ik geloof dat niets mij scheiden kan van die toekomst. Omdat ik verbonden ben met de naam Jezus.
Zijn naam staat voor mij voor de eeuwigheid. Omdat hij de dood verslagen heeft. Omdat hij is opgestaan uit de dood. Jezus is de naam voor mijn leven, voorbij de dood. Het kan alleen maar Jezus zijn. Naar Jezus ben ik onderweg. Dat is het doel van mijn leven. Zijn koninkrijk is mijn bestemming. Daar wil ik leven. Daar is de pijn geleden. Daar is de moeite voorbij. Daar ben ik in de directe nabijheid van mijn zaligmaker. Maar die naam brengt mij ook nu in de nabijheid van mijn Heer en Heiland. Het geloof in deze naam is de sleutel voor het koninkrijk. Zijn naam opent voor mij dat koninkrijk nu al. En daardoor kom ik in verbinding met de liefde van God. Het is de naam Jezus die mij Gods liefde leert. Hoe zou ik anders kunnen weten van de liefde van God zonder Jezus? Johannes schrijft, uit zijn overvloed hebben wij alle opnieuw genade ontvangen. De wet is door Mozes gegeven, genade en waarheid zijn met Jezus Christus gekomen. Door Jezus hebben wij de genade van God in zijn grote omvang leren kennen. De naam Jezus verbindt ons met de vergeving van God. Door hem is er een hele nieuwe dimensie van het bestaan geopend. In zijn weg van lijden, sterven en opstanding ging die open. En daardoor leven we in het licht van Gods genade. In de naam Jezus horen we het ja van God voor ons. Daardoor voelen we ons vrij. Vrij om te leven. Die vrijheid is voor mij zo belangrijk. Het troost mij. Het geeft mij moed. Het geeft mij kracht. Als mijn geweten mij aanklaagt, dat ik het niet goed gedaan heb, dat ik weer gefaald heb, door de naam Jezus weet ik dat ik er mag zijn. Dat God om mij geeft. Door hem heb ik weet van zijn genade. Jezus geeft mij lucht, adem. Zonder Jezus kan ik niet. Die naam die Maria en Jozef geven aan hun kind is de naam die met mij gaat als de zon over mijn bestaan. Jezus is het licht in mijn leven. Jezus geeft mijn leven richting. Zijn leven is de richtsnoer voor mijn leven. Hij leefde de liefde en zijn liefde opende voor mij de toekomst. De toekomst is liefde. De liefde van God. En daardoor weet ik wat goed is. Hoe ik leven moet. En leven in dienst van de liefde. Leven is leren om te vergeven. Te vergeven zoals Jezus deed. Leren om met anderen opnieuw te starten. Om op te staan. En niet in teleurstelling, wrok en boosheid het leven gevangen te houden. En met deze naam gaan wij 2024 in. Het leven is onzeker. De oorlogen die komen dichterbij. En wij zien de gevolgen ervan op een hele beklemmende manier in beeld gebracht worden op televisie en andere nieuwskanalen. We weten niet. We weten gewoon niet wat de toekomst gaat brengen. Wat mensen ook beweren. We weten het niet. Wie had op Oudejaarsdag 2019 gedacht wat voor jaar ons voor de deur stond in
in 2020. De corona-epidemie greep ineens om zich heen. En het jaar was anders dan we ons hadden kunnen voorstellen. Op Oudejaarsdag 2019. Maar ik heb een zekerheid. Ik heb een zekerheid. En dat is de naam Jezus. Ook in 2024. Die naam geeft mij leven, richting en doel. Ook het komende jaar. Daar kan ik mijn leven naar richten. Daar kan ik op vertrouwen. Dat is mijn toeverlaat. Laten we zo het nieuwe jaar tegemoet gaan. Met deze naam. Die heden, verleden en toekomst van ons allemaal is. Laten we daarin geloven. Dat is de naam die ons samenbindt. 2024 is weer een jaar dichter bij het koninkrijk van God. Laten we zo op weg gaan. In Jezus' naam. Amen.
Voor de volgende mededeling verzoek ik u indien mogelijk te gaan staan. Gisteren is op 84-jarige leeftijd, tijdens het uitoefenen van zijn grote hobby, namelijk de jacht, broeder Johannes van Is plotseling overleden. Johannes van Is was al sinds 2015 weduwnaar, want in dat jaar was zijn vrouw Vetje overleden. Afgelopen week was hij nog aanwezig op het dorpsmiel in Kimswerd, waar hij een van de trouwe bezoekers was. De uitvaart zal komende zaterdag 6 januari plaatsvinden. U kunt vanaf 12:15 de familie in deze kerk komen condoleren. Het afscheid is op 13:30 en de voorganger is dan dominee van der Wal, voormalige predikant hier in deze kerk, in deze gemeente. Mag ik u verzoeken even een moment van stilte in acht te nemen. Dan gaan we nu over naar de dank en voorbeden, het dankgebed, het stilgebed, het Onze Vader, gezamenlijk. Laten we bidden. Hemelse Vader, we willen u danken voor Jezus, voor uw Zoon, dat Hij gekomen is voor ons in deze wereld. Uw Zoon die ons hoop geeft. De naam die met ons meegaat. De naam waarin wij geloven. De naam waardoor wij vertrouwen mogen hebben dat u er altijd bent. De naam waardoor wij uw vergeving leren kennen. Goede God, wij danken u voor hem. En ga met ons mee, het nieuwe jaar in. Als wij straks dit jaar afsluiten en het nieuwe jaar begroeten, dan weten we niet wat er gaat gebeuren. Goede dingen, slechte dingen. We weten het niet. De toekomst ligt open en is onbekend voor ons. Maar leer ons te vertrouwen op die naam, op Jezus. Opdat wij van daaruit leven. Opdat wij van daaruit uw koninkrijk tegemoet leven. Dat wij al iets van dat koninkrijk kunnen laten zien in ons leven. Omdat het erin aanwezig is, door het geloof in die naam. Wij bidden u voor de mensen die het moeilijk hebben. En daarbij denken we in eerste instantie aan de familie van Is, die zo plotseling afscheid hebben moeten nemen van hun vader en opa. Wil u met hen zijn? Wilt u hen troosten? En er ook bij zijn op 6 januari. En ook daarna. Goede God, wij kunnen niet zonder u. Wij hebben u zo hard nodig. Zeker als wij oog in oog staan met de dood. Wij bidden voor alle mensen die verdriet hebben. Om iemand die ze zo missen. Om het gat dat in hun leven is geslagen. Wilt u met hen zijn? Wij bidden u voor de mensen die ziek zijn en daaronder zuchten. Wilt u ze kracht geven en moed en troost. Wij bidden u voor de mensen die eenzaam zijn, die zich alleen voelen. Mensen die zich in de steek gelaten voelen. Mensen die het idee hebben dat ze geen toekomst meer hebben. Omdat alles somber en zwart geworden is. Wilt u met ze zijn? In die duisternis. Wij bidden u voor uw wereld. Wij bidden u voor landen in oorlog. Zoals Israël en de Palestijnen. Zoals Rusland en Oekraïne.
zoals Soudaan, zoals Libië, zoals Congo, zoals Ethiopië. Zoveel landen met zoveel wanhoop. Goede God, geef toch vrede. Wij bidden vrede in 2024. Want die oorlogen zijn zo uitzichtloos, zo vernietigend. Wat wij op ons hart hebben, leggen we u in stilte voor. En dit alles bidden wij in naam van uw Zoon, Jezus Christus, die ons leerde bidden, onze Vader, die in de hemel zijt. Uw naam wordt geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel, als ook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood, en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven ons schulden. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk, en de kracht, en de heerlijkheid, tot in de eeuwigheid. Amen. Is er nu gelegenheid om uw gave te geven? En daarna zingen we staande ons stoplied, gezang 799, 1 en 6. O
Ik nodig u nog uit voor de koffie. Maar er is niet alleen koffie. Er zijn ook oliebollen. Met slagroom. Dan geef ik u nu de zegen. Ga nu heen in vrede met de zegen van onze Heer. De Heer zegent u en behoedt u. De Heer doet zijn aanschijn over u lichten en is u genadig. De Heer verheft zijn aangezicht over u en geeft u vrede.